Bert, luister even. Dit is nou Rustig, best. Ernie. Mars van Wat door is door het? de keuken Kalm komen. aan, Daar kalm hebben we aan. een paal, Stop, staat je stop, er Ernie. fit. Ik begrijp er al dan niks van. Rustig, dit gaat Bert, veel te snel. Bert, verschrikkelijk dit. Waar is de Kalm brood nou. Russen? Ik heb dat zo te die zegt. Had dat ding toch in de Nee, gang nee, neer. nee, Nou is het Ernie. onderhoud. Neem rustig, want ik versta die nogal niks. Mas wat langzamer brood, Ernie. Goud. Heel langzaam. Nou, Kom maar. Wat ik tegen die wil zeggen is Ja? dat het stoet, Ja, het de stoet, stoet. hè, dat stoet aan het roosten Aan het is, roosten ben, hè, ja. verbrand, Bert. oh, Ja. wat zeg je nou? Nee, oh nee, dat moois nooit. Oh, was dat toch een stinkdelle barrelstap in de put, ja? Waarom is het nou naar hier zeg? Wacht nou even, Bert. Waar is die brandblusser? Praat zo snel, Bert. Du moest toch echt langzamer brood, Bert.